veel gedeuns over wolven, hè, op dit moment ook in Limburg, maar een beer uit de raam. Dat is pas gaat. En een vlag. De Limburgse vlag. Ja. Dat is een goeie. Over vlaggen gesproken. Dit is de moeder aller vlaggen. Rood, geel en groen. En dat terwijl de vasteloven toch alweer even voorbij is. Even zwaaien naar de camera. Hallo. Ah. We gaan gerne naar Oostenrijk. Ja. Het kraken van een deur. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe maakt u het? Heel goed. Ja? Nou, Griepje gevat? nee, nog niet, nee. Een zwaar weekend? Nee, Nee? nee. Oh. Nee, ik kreeg Nog even bijkomende van. van de schrik. Nee, ja, dat nu ook, ja. Ja. Kennen we Limburgs kallen met elkaar? Dat kan niet. Ik kan niet praten, maar ik praat niet terug. Oké. Nou, dan houden we het gewoon zo. Ja. Ik ben Bas van de Onderweg. Ja. Daar staat onze auto. Ken je het programma toevallig? Ja, Ja? nou ja, wel eens zo voorbij zien flitsen. Ja. Ja. Oké. Ja, wij zagen hier een beer uit het raam hangen. Oh, ja. Ja, dat zou kunnen, ja. Zie je niet elke dag en Nee, overal. dat zie je niet elke dag, nee. Nee, dat klopt. Waarom hangt er een beer uit het raam? Om even te luchten. Er hangt een beer uit het raam omdat daar een raam is wat nog niet gewoon mooi netjes blijft openstaan. Die wat ik niet kan keepen. Dit is nog een oud raam. Dus dit is niks leuks. Dit is helemaal niks spannends. Nee, maar het is een steunbeer. Ja, zoiets. Ja. Nou, er zijn heel veel verschillende soorten beren. Dit is een steunbeer. Ja. Die steunt een beetje bij het openhouden van het raam. Ja. Maar daar hangt ook nog een vlag of iets. Hangt die ook te luchten? Nee. Mijn zoon is helemaal verzot van vlaggen. Dus Ja. Dit is toch wel zo iets ongeveer... andere vlag. Dit is de moeder aller carnavalsvlaggen. Ja, dat denk ik wel een beetje, ja. Maar die is ook van uw zoon eigenlijk? Die is van de oudste zoon. Oké. Maar dat was omdat hij prins was. Met wie heb ik het genoegen trouwens? Chantal. Chantal, de oudste zoon was prins. De oudste zoon was prins, ja. Afgelopen carnaval? Jeugdprins, ja. Ja. Hoe oud zijn ze? De oudste is 12. Ja? Dan komt mijn dochter van 10. Ja? En dan de jongste 6. En die zitten allemaal op school nu? Ja. Oké. Heerlijk rustig. En mama is lekker thuis met het hondje, zag ik. Ja. Hey, en wat doe jij in het dagelijks leven? Leerkracht. Maar je kinderen zitten op school, maar de leerkracht zelf is thuis. Ja. Wat klopt er niet in dit plaatje? Dat hij ook huishouden moet doen en zo. Dus En dat... je bent niet elke dag op school? Nee. Oké. Wat voor school is het? Basisschool. Welke groep? 3. Groep 3. Is dat een leuke leeftijd? Ja. Ja? Ja. Waarom? Ja, dan leren ze nog. Nog alles. Zijn ze nog, hebben ze gewoon zin om te leren en zo. Dus, Kun je ze nog een beetje kneden? Dat ook. Ja. Ja. Oké. Hey, en even terugkomend op de jongste zoon. Ja. Want dat is de vlaggenfreak. Ja. Die is 6. Ja. En, Maar dat komt toch opa? Want dat is een nog een grotere vlaggenfreak. Die heeft heel veel vlaggen thuis hangen. Dus, die doet dat al iets langer. Die spaart hij inderdaad echt, ja. En dan af en toe krijgt mijn jongste zoon dus af en toe een vlaggetje, ja. Hoe heet die? Wie? De jongste zoon? De jongste zoon, die heet Jippe. Jippe. En welke vlaggen zien we dan? Zijn het er nou heel veel die daar hangen? Aan een haakje? Ik heb echt geen flauw idee. Oh mama, wat een interesse in de hobby's van je jongste. Ja, nee, het zijn er inderdaad al meerdere, ja. Maar hoeveel, geen idee. Oké. En opa is in dit geval, is dat
Jouw vader? Ja, mijn vader. Oké. Ja. En die woont hier ook in de buurt? Nee. Die woont in de buurt. In Hoensbroek. In Gebroek? Ja. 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 En wanneer heeft hij ooit een klap van de molen gekregen? Qua vlaggen dan? Ik denk 15 jaar terug zo. Ah, ja, nee. Toen was je al het huis uit? Ja, toen was ik aan het huis uit, ja. Toen was er geld over, dus dan kon dat. Oké. Dus je hebt vroeger nooit tussen de vlaggen gezeten? Nee. Maar je bent wel een geboren Limburgse? Ja. Oké. Leuke jeugd gehad? Zeker weten. Ook in Gebroek? Ja. Midden in het dorp, erbuiten? Nee, ja, midden in het dorp zo'n beetje, ja. Ja. En dan uiteindelijk kom je een leuke vent tegen? Ja. En die wilde graag hier wonen. Want die komt naar de Oorsbeek. Dus, Kijk. Ja. Een Oorsbeekse jong. Mhm. Waar met de carnaval ontmoet natuurlijk. Nee. Niet? Nee, dat niet, nee. In Carinthië? Ook niet. Ook niet? Ook niet. Nou, ik geef het op. Ja. Nee, gewoon bij het handballen. Hier bent- in het dorp waar we allebei handbalden. Nog steeds? Ja, ik wel. Man lief sinds een jaar niet meer. Oké. Slechte knieën? Die ja. Ja, nou! Ja, nee, inderdaad door de knieën gegaan. Dus alles afgescheurd. En toen mocht hij gewoon even een jaartje thuis zitten en revalideren. En geen handbal meer, dat. Heeft hij inmiddels een andere hobby gevonden? Buiten mij plagen? Nee. Nee. Ja, is dat een van zijn hoofdactiviteiten? Oh ja, en de kinderen een beetje vervelen. Oké. Maar voor de rest, Voor de rest is hij oké? ja, zeker. Oké. Hoe heet hij? Dave. Dave. Maar wat trekt jullie... Of zat dit al op de auto toen jullie hem kochten? Nee, dus de auto is van mijn vader geweest. Oké. En die heeft hij inderdaad erop geplakt. Want wij gingen vroeger inderdaad op vakantie naar Carinthië. Dus Dus je hebt hele leuke herinneringen aan Carinthië. Carinthië zeker weten. Ja? Ja. Wandelen in de bergen? Dat was een iets minder leuke herinnering. Maar Zo van, we moesten mee. dat was inderdaad, we moesten mee. Ja. Maar nee, voor ons was het vooral inderdaad lekker in het zonnetje. En amuseren gewoon daar met alle andere kinderen aan het meer. Dus, Camping? nee, huisjes. Huisjes. Nou weet ik, ook uit eigen ervaring, dat de dingen die je vroeger met je ouders op vakantie deed, die blijven vaak hangen. Ja. En dan ga je zelf ook weer een beetje dat soort vakanties doen. De bergen in of Ja. kamperen of wat dan ook. Geldt dat voor jullie ook? Ja, hebben we wel gedaan, ja. Ja, en inderdaad nu ook wel niet echt de bergen in, maar wel in Duitsland inderdaad, de camping. Oké. Dus, Jullie zijn kampeerders? Ja. Caravan? Ja. Oké. Niet Ik met mis die iets. Ja. Dit zit achter de andere auto, hè? En die heeft Dave nu mee? Ja, die heeft Dave nu mee. Ja. Die is op zijn werk? Ja. Wat doet hij? In de zorg. Dus ja. een zorgzame plaaggeest. Ja, dat is een beetje. Ja, dat is een beetje. Maar wat doet hij precies? Ja, Staat hij aan het bed? nee, het is niet inderdaad in het ziekenhuis. Het is inderdaad met oudere mensen, inderdaad in de psychische zorg. Oké. Maar hij is wel een aanpakker. Hij is dus echt met mensen bezig. Ja. Respect. Ja, heb ik ook wel af en toe voor hem, ja. Ja. En waar hebben jullie de vakantie al gepland voor dit jaar? Ja, zeker weten. Er is al geboekt? Ja. Camping? Ja, in Duitsland. Waar we ieder jaar naartoe gaan. Ja. Jullie gaan elk jaar naar dezelfde camping? Ja, vaste staanplaats. Dus komen de kinderen daar dan ook elk jaar weer vriendjes tegen? Heel gezellig. Heel leuk. Ja, dat is... en door de kinderen die met elkaar spelen, krijgen jullie natuurlijk ook weer leuke contacten. Zeker weten. Waar je s'avonds Ja. een borreltje mee drinkt. Ja, dat ja. Ja, dat ja. Ja. Waar ligt de camping ongeveer? In welk deel van Duitsland? Kielburg in Ardennen. In de Ardennen? Ardennen. Ja. Zijn er ook Duitse Ardennen? Eifel, sorry. Oh, de Eifel.
Nou, maar dat lijkt toch allemaal precies op elkaar, de Ardennen en de Eifel. Nee, maar... Oh, Ja, ik weet het. Ja, dat Nee, maakt ligt het toch ook niet- daarbij inderdaad, ja. Het is echt net over de grens. maar dat is dus helemaal niet zo België. ver weg. Ja, nee, zeker weten. Nee, 1,5 uur of 2 uurtjes rijden. bijna 2 uur, ja. Bijna 2 uur. Ja. Oh, heerlijk. Ja. En wanneer gaan jullie? Ja, dat is niet zo handig om dat te zeggen. Nee, dat is inderdaad niet zo handig om te zeggen. Foei. Ja. Bas. Maar hoe lang gaan jullie? Oh, zolang als we er zin in hebben. Lekker. Ja, Want dus die caravan die staat gewoon daar. ja, ja, Heerlijk. ja. Nou, veel plezier. Dankjewel. Alvast. Ja, die vlag, hoe lang hangt die er nou nog? Want de carnaval is al wel even voorbij, hè? Ja. Maar, zoals je aan die kant gezien hebt, is Ah, het nog niet afgewerkt. het is camouflage. Heel goed. Dus die vlag mag nog even blijven hangen, denk ik.